Ik wil naar Antarctica, Antarctica, Antarctica. Ik hou een minuut stilte. Hé Michael, we houden een minuut stilte. Houden een minuut stilte. Houden een minuut. Jongens, we houden een minuut stilte. Volgens mij ben je dat net te gek. 2. Oké, het minuut is. 3. We houden een minuut stilte. Minuut stilte. 2. Hé, voor Jan Bruins houden we een minuut stilte. Jongen. Jongen, voor Jan Bruins is een minuut stilte. 2. 1. Tramp. We gaan nu beginnen. Kut. Ik wil zo. Ja, niet altijd leuk. Hij is weg nou. Hou je goed dan wandelen met je bloedkop. Oké, turn on the music. Oké. Ga daarin. Hey DJ, turn on the music. Ik hè? 2. Dat op zich ook wel. Mag dat van jou? Dat maakt me uit als ik morgen voor 11:30 wakker word gemaakt door iemand die buiten een fles bier uit de bak staat te trekken, die heeft zware problemen. Oké, dan ga ik morgen vroeg doen. Nee, dat is niet af. Oké. Hoezo, het is carnaval. We blijven met de e-mail staan. En is je lang zat? Ja, kom maar. Hier zo. Hier zit je gewoon. Ja, zit Ik hij. ben geland, hè? Donderdag of vrijdag Opruimen. Ik denk zelf. Hij kan het veel uit van de grond of weten, hè? Hier, hè? Ja, waar mijn spiegel? Je kent je gezicht zien en de muren. Zo. Het is Jeroen. Het is net een paradijs. Nou, ik ben verantwoordelijk. Je moet allemaal in goede banen laten. Mag niet. We gaan uitstekend de laatste 2 jaar met hem. Als het gewoon is, komen ze 6 maanden nog niet meer in. Ja, dat is Eerste 2 weken, Martin. Mag je 2 keer geen Foute afspraken. Vragen nog vriendelijk, hè? Wat er nou aankomt, daar wil ik ook bij horen. Dan. Engels praten. Engels praten. Mag je 2 keer vanmorgen I don't understand you. We mogen vroeg weggaan en dan ga ik ook op de zwart. Ik kan ook niks hebben. Martin kan ik niks hebben. Hey, Glenn, best dood een blauwe diesel en die mag niet zo nooit. Gooi diesel in, alsjeblieft. 6. Ja. Speciaal voor Martin. Ik ben die keuze Ik vind hem wel lekker even. Speciaal voor Martin. Ja. Ik vind hem wel lekker. Ja, papa. Wir sind ja en werk op het groot en zitten jaren. Maak die kinderen bang, maar met carnaval gaan je onze bed en onze sjaak. Nog met oude adroepen, maar het avond aan. Moet afsluiten, hè? Er stond ook gewoon alles open. Dat is een kut. Ik vind hem wel lekker even zonder muziek. Dat kan ik niet laten. Ja, vooral zonder dat kut. Zolang hij hier is, we gaan uitsluiten op.
Maar weet jij de muziek zacht? Weet je, Hey Kevin, wat zei ze nou? met je nootje! Hey, get up with your nootje! En dat stapt get up! Ja. Ja, ik wil wel geen muziek. Ik wil het tussenin. Even pauze. Ja.